zomerspelen zijn vandaag in Capelle. En Steffen probeert voor Capelle zoveel mogelijk punten bij elkaar te krijgen. 50 zijn er al binnen door een gesprekje met de onderneming van vandaag. En ik denk zomaar, Steffen, dat jij op het punt staat van extra punten binnen te halen. Ja, ik sta op het punt om die 50 punten binnen te harken natuurlijk. Ik ben hier namelijk bij Dylan. Die stuurde mij een berichtje van, wij kunnen dat wel. Wij kunnen er wel wat van. Kijk, en hier staan ze ook. Ja, als we het wat over het EK hebben, dan klopte dit beeld wel ongeveer. Hè, Dylan? Helemaal in het oranje gekleed, hè? Lekker bezig. Ja. Hey, jij stuurde ons een berichtje. Waar kwam dat vandaan? Nou, wij hebben een kinderprogramma, Oenkie en Boenkie. En daar hebben we challenges en dansfilms voor opgenomen. En we hebben voor de zomer hebben we ons eigen zomerliedje geschreven. En 2 kinderen, Joya en Jill, hebben een dansje bedacht voor ons filmpje, zeg maar, voor ons dansje. En die willen we graag aan jou aankleden natuurlijk. Nou ja, dat vind ik natuurlijk hartstikke leuk. Ik kan hiermee natuurlijk 50 punten binnenharken. Jij woont natuurlijk in Capelle. Hoe leuk is Capelle? Superleuk. En wat is er dan zo leuk? Het is gewoon super gezellige straten. En jullie hebben hier natuurlijk dit dansje aangeleerd. Is dat omdat het vakantie is? Ja, inderdaad. En wat doen jullie dan in de vakantie? Zwemmen, spelen, op vakantie gaan. Maar hier bedoel ik, jullie doen hier iets bijzonders toch? Het is vakantie, maar jullie zijn hier nog wel. Ja. En wat doen jullie hier dan? Jullie doen na school, school is al voorbij bijna, of de laatste dagen denk ik hè? Ja, en jullie zijn dan hier buitenschool leuke dingen aan doen? Ja. Wat leuk. En Dylan, en jij verzorgt dus die lessen? Ja, nou dit is eigenlijk voor ons kinderprogramma. Dat doen we op YouTube en Instagram en TikTok doen we gewoon filmpjes maken. En toevallig zijn we nu in Capelle, omdat de kinderen ook uit Capelle komen, zeg maar. Nou, wat leuk. Ik zou zeggen, take it away. Ik wil dat dansje natuurlijk zien. En ik film het natuurlijk als bewijs voor Elsa, want streng is ze met deze zomerspelen. Die krijgt het niet cadeau. Dus ga helemaal los, zou ik zeggen. Oh, de techniek. Maar doen we... Ja, daar gaat hij alweer. Oké, kom maar door. Kijk, ik zie dus Dylan hier in een rode hoed heeft hij op, eigenlijk een pet en helemaal in het oranje en blauw gekleed. En samen doen hun dus nu dit dansje. Nou, ik word hier wel blij van hoor. Elsa, wat denk jij ervan? Ben ik hiervoor geslaagd, Elsa? Ja, zij zijn geslaagd. Maar jij dan automatisch ook. Ja. Dus dat betekent 50 Precies. punten erbij. Dus dat brengt het totaal, de tussenstand, op 100 punten voor Capelle. Oké, nou ik ga deze mensen natuurlijk meekrijgen naar dat Kerkplein, waar ik iedereen natuurlijk naartoe probeer te krijgen. Dus dat zijn er in ieder geval al 3 en dan hopen we ik daar nog meer tegenkom. Ja, dan moeten ze wel, want ze moeten wel natuurlijk iets oranjes in elk geval aan hebben, hè? Je kunt geen oranje mars lopen in het blauw, hè? Dat gaat niet. Nee, maar kijk, hier zie je, we hebben ook al een oranje bal hier, hè? Oh. Hey, dank jullie wel. Hey, een oranje Dank bal. jullie wel. Een bal, dat is nog 10 punten, hè? Ja, die neem ik mee. Oké.